De 1350 leerlingen van het Drachter Lyceum moeten ook op vreemdmiddag gewoon naar squallen. Dat geldt ook voor vreed 23 februari, de laatste dag van de krokusvakantie. Maar net alle ouders en alle leerlingen houden haar daaraan. Ik denk dat het wel veel voorkomt hoor. Ja, dan gaan mensen, omdat ze bijvoorbeeld niet drukte op de weg willen hebben, dan gaan ze gewoon een dag weg. Dat het beter uitkomt. Dus ja, wij denken wel dat het vaak voorkomt. Ja. We krijgen wel verlof aanvragen om wat eerder weg te mogen. En hoe reageer je daarop? Ja, dat willen wij liever niet. Dus we hebben afgesproken met ook de andere locaties van Singeland dat we geen verlof geven op de vrijdag voor de krokusvakantie. Ouders die ben dags eerder meenemen op vakantie, moeten er rekening mee houden dat ze volle vlugger een boete krijgen. Van hen gaat dat via justitie en dan worden dat mannen. Nou, mij de leerplichtambtenaar dat zelfs dwaan. Ja, het is natuurlijk heel duidelijk als je direct op je vergrijp, zal ik maar zeggen, een boete krijgt, dan leer je daar meer van dan wanneer dat maanden later komt. Lik op stuk. Ja, dus Jo vindt het een goed idee? Ik vind dat een goed idee. Ik vind het ook goed dat er aandacht voor is op deze manier. We moeten gewoon in je lijn trekken en dat geldt dus gewoon de vakantie beginnen op de laatste dag van de schoolvakantie op de VT-middags. De 1350 leerlingen hebben dus gewoon iedrijkskunde, wiskunde, biologie of nog wat oors op 23 februari. Maar vanzelfs binnen de rek gewoon niet op wintersport gaan. Ja, ik ga op wintersport met mijn heid en mijn zusje. Ja. En waar gaat de reis heen? Naar Lover in Oostenrijk. Zeg zo, naar Oostenrijk. En wanneer is het voort en wanneer komt ze weer om? De eerste zaterdag van de vakantie gaan we voort en dan komen de vreed weer om. Dus netjes binnen de vakantie? Ja, ik mis er wel dagen voor.